We gaan Minecraft Speed Mode doen. Speed Mode betekent dat we super speed hebben. We hebben Potion of Swiftness constant. Swiftness 5 of 10 of miljoen of zo. We hebben haste. Dus we kunnen alles ziek hard en super snel minen. En ik heb de tick rate omhoog gezet. Dus alles farmen gaat een stuk sneller. Het wordt waarschijnlijk bijna onspeelbaar om het te doen. Maar we gaan het doen. Je ziet het al. We hebben echt vet veel swiftness. Er staat speed en haste. Maar we weten dus niet hoeveel. En als we dus één stapje nemen, dan schieten we vooruit. En op deze manier gaan we proberen Minecraft uit te spelen. Oh, de mining valt nog best wel mee. Ik dacht dat het echt heel erg instant zou zijn. Maar het is wel zo kapot dat het gewoon... je hebt geen mining animation. Oké, eerste taak is denk ik eten en hout. En een village. Ik denk dat als we Minecraft snel uit willen spelen, dat we het op de village moeten doen. Goed, laten we even kijken of we snel een village kunnen vinden. Oké, wacht. Kunnen we niet snel zwemmen? Serieus, dat is wel heel erg jammer. Vooral omdat we nu een grote oceaan voor onze neus hebben. Mijn ogen snappen dit niet. Ja, het gaat heel snel. Wacht even. Pjoe. Fuck. Pjoe. Oh, fall damage. Oké. Maar je kan ook je speed een beetje regelen als je zeg maar jumpt. Want daarmee vertraag je jezelf een beetje. We moeten maar gewoon even kijken of we deze biome uit kunnen komen. Want of we moeten hier een village vinden, of we moeten de village in een andere biome gaan zoeken. Want ik denk dat village wel echt een must is. Oh, hey, is dat een iglo? Is dit zo'n iglo waar we in kunnen en zo'n villager breeden? Dat zou wel chill zijn. Oh ja! Hey, dat is toevallig. Alleen, ik kan er niet in. Wacht even. Ja, wacht even. Oké, wacht. Ja? Yeah, oké. Dat was heel moeizaam. Crouch. Ja, ik crouch al. Dat is het ding. ik kan wel proberen te crouchen, maar ik crouch al. Oké, nou ja. We hebben een golden apple. Relaxed. Potion of swiftness. Nou, we gaan die niet healen, want we willen zo snel mogelijk de game uitspelen. Huh. There you go. Oké. Dit is zeg maar de snelheid als ik crouch. Zie je? Oh mijn god. Hey, village. Oh, dat was heel plotseling. Jullie hebben eten. Dat is erg nice. Ik hou wel van eten. En kijk eens even hoe snel die tick rate toeslaat, hè. Pieuw. Oh, dit valt nog wel mee. Ik dacht dat het echt veel sneller zou zijn. Misschien dat we de tick rate nog een keer omhoog willen zetten wellicht. Maar ik bedoel, de wortels gaan best wel snel zo. Als je kan zien. Bop, bop, bop. Het is zo moeilijk om dit te farmen. En gewoon één stapje met shift is al gelijk 10 stappen. Maar het gaat best wel goed zo. Ik denk dat we zo wel aan genoeg eten kunnen komen als we dit gewoon eventjes farmen. Alleen ik moet even zorgen dat ik niet alle dirt instant mine. Wacht, wat ik me dan afvraag. Hebben we hier niet een oven in de buurt? Oh, een smoker. Dat is goed. Dank je. Gaat dit ook sneller? Ja! Oh mijn god! Dit gaat ook sneller! Trouwens, even by the way. Ik shift het meeste gedeelte, zodat ik gewoon nog een beetje controle heb over waar ik heen ga. Maar dat valt echt best wel tegen hoe weinig controle ik heb. Oh, kistje. Obsidian! Hé, dat is goed. We hebben namelijk een nether portal nodig. Oh, en we moeten trouwens ook kijken of we een Fletcher hier hebben. Want een Fletcher, daar kunnen we natuurlijk sticks mee traden voor ender pearls. Hé, die zit hier. Oh, wat goed. Oké, wacht even. Hoi. Oh, jij doet sticks voor emeralds. Dat is heel belangrijk. Nice. Even trade locken jou. There you go. En wat we dan nog moeten doen is, we hebben hier dan ergens zo'n brewer ook, toch? Is hij thuis? Nee. Als we die hebben, dan kunnen we die weer traden voor ender pearls. En dan hebben we ender pearls en dan kunnen we naar de end en of naar de nether. En dan kunnen we naar de end en dan zijn we klaar. Ik ga hier sneller door praten. Ik voel me echt de speed mode. Hop, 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 hop. Kijk hoe hoog we ook kunnen minen. Het is echt heel raar, maar dat is gewoon de normale minehoogte. Maar het lijkt gewoon zo ver omdat we met een superzieke FOV aan het spelen zijn. Het is heel raar. Of is haste ook dat het zeg maar je range verbetert? Nee toch? Oké, 16 emeralds. Waar is deze gozer? De cleric. Hebben ze een cleric? Misschien hebben ze geen cleric. Is hij dood misschien? Kut! Oh nee, wat heb ik gedaan? Nee, mijn brewing stand. Oh, wacht. Wacht, ik heb er een fix voor. Nee. Je kan hem hier pakken. Deze brewing stand. Als ik een pickaxe maak... Oh, wacht, maar ik heb helemaal geen steen. Oké, hier steen. Oh, ho, ho. Val in het gat, Duncan. Go. Nee. Val in het... Ja, dank je. Dat was zo dom. Ik heb ook gewoon nu geen hout, want ik heb al mijn hout alweer verkocht. Yeah. Kijk hoe snel dit gaat, joh. Mjong. Dan stone pickaxe. Die. Je kan hem met een stone pickaxe minen, toch? Een brewing stand, of niet? Yeah, oké, top. Hij gaat nu wel mee. Dat scheelt. Oh, oké, saved. Saved. Niks aan de hand. Je moet crouchen, want dan ga je minder snel. Bro, ik weet niet of je op hebt gelet.
Maar ik ben non-stop aan het crouchen. Kijk, dit is crouchen. Waar heb je het over? Doe eens niet crouchen zo. Dit is niet crouchen. En dit is wel crouchen. Zie je? Het gaat al minder snel, maar het is nog steeds rete snel. Oké, we moeten even die cleric maken. Oeh. Jij hebt geen traits, hè? Of wel? Of is dit deze... Oh, wacht. Kan ik jou dan een cleric maken? Ja! Oh mijn god. En dan kunnen we hem... Oh, die shit. Dat ging heel snel. Oké, dit is goed. Want nu kunnen we... Straks gaat hij level up en dan kunnen we daar enderpearls van fixen. En dan gaan we zo meteen naar de nether. Maar nu moet ik eerst even hout fixen. Dat is nu belangrijk. Ja, geloof het of niet. Zelfs in Minecraft speed mode duren dingen nog best wel eens lang. Dus daarom heb ik besloten gewoon dit hele houthakstukje er even uit te knippen. Of in ieder geval te fast forwarden. We hebben in ieder geval een hele hoop emeralds. En dus ook heel wat enderpearls. Zodat we naar de nether kunnen. Wat blaze powder kunnen fixen. En dan uiteindelijk Eye of Enders hebben. Maar eerst moeten we nog eventjes naar beneden. Om wat obsidian en dus ook diamonds te fixen. Hey, weet je wat we gaan doen? We gaan even minen. Oh! Ik kan gewoon... Hè? Dit is zo trippy. Wacht, maar hoe snel gaat het dan met een stone pickaxe? Oh, dat is ook echt intens. We zitten nu op niveau 37. Dit is echt... Ik heb nog nooit op deze manier Minecraft gespeeld. Oh, een mineshaft. Oh, maar dat is niet heel gek, toch? Want we zitten, zeg maar, bij village. Volgens mij spannen die best wel vaak bij villagers. 20. We moeten nog verder naar beneden. Ho, ho. Oh shit, dat is een creeper. Oh nee. Creeper, kom niet naar me toe, alsjeblieft. Oké, chat, hoe snel gaan we diamonds vinden? Laat het weten in de chat. Wee! Oh, ik heb trouwens niet eens de pickaxe om het te hakken. Dus waarschijnlijk gaan we er gewoon dwars doorheen. Dat zou vervelend zijn. Dat was vervelend, oké. Deep slate hakken met je hand blijft echt gewoon comedisch. Ik heb alleen geen hout om een crafting table te maken of een furnace. Help! Zo. Jullie even mee. Ah! Huh! Auw. Oké. Het is zo ziek hoe hard je gaat. Dat is echt niet normaal. Ik ben echt heel erg benieuwd hoe hard we hier doorheen kunnen gaan. Want het is instamine. Maar we moeten even... Holy shit. We gaan echt heel hard nu. Je kan het niet zien, maar we gaan echt heel... Oh! Kijk wat we hebben gemined. Mio. Dit allemaal. Ik wil even torches in offhand. Hebben we diamonds? Ja, we hebben diamonds. Oh, nice. Wat goed. 3? Nee, 4. 4 diamonds. Oké, cool, dude. Oké. Hebben we nog meer diamonds gespot? Nee, hè? Oké, maar... Gaan we... Meer. Oh, shit. Coal, gold, lapis is nice. Maar we hebben al diamonds. Dat is het belangrijkste eigenlijk. Oh shit, je kan... Waarom dacht ik dat je dit kon hakken met je hand? Woeps. Oh, oh. Hey, diamonds. Blijf weg. Ik kan gewoon spam klikken volgens mij. Yeah, nice. Oké, fuck. Ho, rustig. Oké. Ja? Nice. Yo, X-ray hex. Oké, we good. Ho, ik viel daar bijna in de lava. Oké, even die blokken daar. Ja, nice. Ik heb de diamonds. Nice, oké. Hebben we nog wat meer diamonds gemist hier halverwege? Volgens mij niet. Oké. Wat we even nodig hebben is obsidian. Dus we hebben wel een diamond pickaxe nodig. Dit is ook de reden waarom we naar beneden gingen. Oké, wacht. Oh, kijk hoe snel dit gaat. Oh, yo. Wacht eens even. Dit is best wel een free jackpot. Kijk nou. Nog meer. Auw. Wat dan? Gast. Yo, je kan echt heel hard hakken. Niet normaal. Dus haste. Is dat haste of is dat iets anders waardoor ik nu heel snel kan slaan? Nou goed, we hebben 15 obsidian. Ha! Oh! Oké, er zit hier sowieso een zombie spawner. Kan niet anders. Ho. Oké. We are here. Bye. Bonjour. Naar boven is wel echt dramatisch langzaam. Dit is wel moeilijk. Oh! Nee. Ik mag gewoon niet misplaatsen. Dat is belangrijk. Zo. Oké. We good. Yeah. Zetten we even onze respawn point. Doen we even al onze spullen veilig in een kistje. Zoiets. Oh, huh? We hebben al een bezoeker. Oh, kijk eens, wat gezellig. Eerste keer nether, jongens.
Succes aan mezelf. Heb ik mijn bedspan gezet? Ik geloof van wel. We moeten even snel zoeken naar een Nether Fortress. Dat wordt nog een hele taak, denk ik. En we moeten even de coördinaten kopiëren, plakken. Want dit is echt heel dramatisch. Hop. Oh shit, dat was echt een mega jump. Is dat een blaze? Nee. Oké. Okay. Oh, kijk eens. Yo, dit is... Oh mijn god, maar dit is wel echt dreamluck. Dit is wel echt dreamluck. Hop. Oh, zie je die parkour? Oké, okay, wacht even. Yo, hoor je die dream muziek al afspelen, joh? Kijk eens. Wat goed. Zo, hoppatee. Oké, nice. Dit is echt niet normaal lucky. Dit is echt... Dit kan je niet krijgen, beter krijgen, eerlijk. What the fuck? Kijk of er nog verder hier iets zit. Misschien een andere spawner? Oké, maar nu gaan mensen denken dat ik aan het cheaten ben. What the fuck? Dit kan echt niet. Wacht, wat nou als we hierheen gaan en dan komen we nog een spawner tegen? Ah, nee, laat maar. Oké, dat ging te ver. Hop, hop, hop. Nice. Oké, 7. Dat is genoeg, toch? Of willen we nog 1 rondje doen? Ik denk dat we nog best wel 1 rondje kunnen overleven. Het wordt wel een beetje close, maar kom maar goed. Want we hebben nu 14, wat in principe genoeg is. Maar voor de zekerheid, weet je wel, toch nog even 1 keer even meedoen. Dus ik hoop ook dat er 1 spant, want dan hebben we de meeste overlevingskansen. Auw. Hebben we hem? Nee. Oh ja, we hebben hem. We hebben de dinges. Oké. Okay. Ah, hier. Oh, wacht. Er spannen er nog 1. Yeah. Oh, hier was ook al een rot nog. Oké, okay, nou ja, goed. We hebben genoeg. Bonjour. Later. Doei. Hierheen was het. Fuck, waar is het heen? En dan zo. Juist. Oh, en dan deden we een superjump, hè. Daar naartoe. Wacht. Oh, oké. Okay. Moeten we iets hoger zitten? Zoals daar. En dan hop. Ho! Oké. Okay. En waar was mijn ding ook alweer? Die was hier ergens, toch? In dit bos. We gaan even omhoog. Gaan we even rustig zoeken naar de portal. Want we willen niet... Oh, daar is hij. Ja. Ho, ho. Oké. Okay. Yeah. Yeah. Oh mijn god. Dit is zo goed. Dit is zo goed. 12. Is 12 voldoende? Ik weet het niet. Ik wilde eigenlijk nog meer kopen. Maar ik heb net niet... Oh, jezus, rustig vent. Is 13 nog genoeg? Wat denken jullie? Ik bedoel, we gaan hem vrij snel vinden. En misschien hebben we wat extra in de portal zitten. Ja, 13 Eye of Enders leek mij voldoende om de jungle te vinden en de portal aan te zetten. Aangezien er af en toe ook nog wel eens wat eyes in de portal zitten. Dus ik waagde het er maar op en ging op reis op zoek naar de stronghold. Wacht, misschien kan ik powerjumpen in dat plasje water. Nee! Oh! Het was te proberen, oké? Okay? Oké, okay, het is hieronder ergens. Het moet dit dan zijn. Hier moet het onder zijn. We gaan hier gewoon naar beneden, fuck it. En dan gaan we hier gewoon rustig naar beneden. Oké, okay, misschien is het toch niet hier. Het is hier. Het is echt letterlijk hier. Het is letterlijk hier. Het is hier. Ik denk dat ik gewoon echt net scheef mind of zo. Ik hoor zombies lopen, dat is een goed teken. Dat is altijd... Oh! Oh! Nee! Oh mijn god, ik liep daar bijna in de lava. Maar we hebben wel de stronghold. Dat is goed. Hey, diamonds. Oh, kalm aan, Duncan. Je hebt genoeg shit voor een chestplate. Dus laten we die even maken. Dat was wel even een epische entree, denk ik, toch? Hop. Kijk eens. Wat goed. Oh, ik heb ook even heel erg een waterbucket nodig. Ik denk dat ik anders het niet ga overleven om die torens uit te schakelen. Of ik ga hem kunnen killen op een heel specifiek moment, maar... Oh, hey, iron voor een water bucket. Nou, wat toevallig. Onze luck is echt niet normaal, deze run. Dat moet ik even toegeven. Ik hoor ergens water hier stromen. En er zijn ook fonteinen hier. Dus hier kunnen we wel even... Yo, joinken, dank je. Oké, well, dat wordt heel naar zoeken. Want hij is gecrosspand met een mineshaft. Dat is wel echt heel erg vervelend. Maar ik denk dat we het niet... heel lang gaan hoeven zoeken, eigenlijk. Oh, hey, hier is het. Nice. Oké. Okay. Jij. Hop. Oké, okay. Hoeveel Eyes of Enders hebben we nodig? Alles. Shit. Nee. Oh, dat is niet... Dat meen je niet. Oh. Shit. Het kon ook gewoon niet perfect aflopen.
Het kon niet perfect. Stom. Oké, maar misschien hebben we geluk en vinden we een Enderman. Dat zou nog heel prettig zijn, want er was hier een cave in de buurt. Nee, mijn water! Oh, shit. We gaan even snel omhoog zwemmen. Holy moly, dit is een hoge cave, zeg. Wat is dit? Kijk nou, hoe hoog? Is dit Minecraft 1.17? Like, Caves and Cliffs Part 2? Hoe? Oh mijn god, mijn bedspan. Oh, nee! Nee! Frick! Oh, dat meen je niet! Dat meen je niet! Ongelofelijk. Dit is niet leuk. Dit is niet leuk. Nee, ik wil het nu ook afmaken. Nu wil ik het afmaken. Waar is die stink village? Oh, mijn hemel. Dat was best wel een grote tegenslag. Maar ik wilde niet opgeven. Ik wilde deze run afmaken. Compleet voor mezelf. Ik ben teruggegaan naar de villagers. Heb wat extra ender pearls gegrind. Zodat we die konden gebruiken voor de end portal. Want we hadden nog wat blaze powder over in de loot. Maar dan moesten we de loot wel terugvinden. Dus heel wat zoeken naar onze tunnel naar beneden. Naar de stronghold verder. En we hebben het toch een soort van gevonden. You in the nether, bro? Oh mijn god, hij is echt hier. Wat? Bro, fuck. Serieus? Oh, hij ook. Oké, in de hoop dat we onze shit terug gaan vinden. Want het was hier. Ja. Huh. Oh, huge. Pak mijn broek op. Dank je. Waar is mijn chestplate? Oh, die ligt daar helemaal beneden. Oké, wacht. Heb ik mijn water bucket? Nee. Overleeft dit wel? Yeah, oké, chat. Oké. We moeten even onze weg terugbanen. We gaan wel gewoon even hierheen. En als het goed is, was het hier. Oké. Chat, dit komt helemaal goed. We gaan het doen, oké? We hebben alle spullen die we nodig hebben. We gaan het doen. We maken nog even de laatste Eye of Enders. Oké, let's go. There you go. We in. What the f... Oh! Ik dacht dat ik viel meteen in de void. Oké. Klein beetje stress. Maakt niet uit. We gaan even lekker omhoog. Waarom is dit zo rangy? Oké, dat deed wel pijn. Oké. Oké, dat was één. Ik heb geen boog. Ik had wel sneeuwballen mee kunnen pakken eigenlijk. Auw. Oké, eten. Nice. Oké, en... land. There you go. Nice. Die. En dan los. Wat je kan doen is zeg maar naar de rand van je blok gaan. En dan shift vasthouden. En zodra je hem loslaat, dan kan je nog... Auw, jezus, bent. Zolang je hem loslaat, dan kan je gewoon vallen. Dus dan hoef je jezelf niet keihard van die toren af te boosten. Hot. Nice. Last one. Ik weet niet of het de laatste is. We hebben sowieso nog geen enkele in een kooi gehad. Maar misschien dat we hem al genoeg damage kunnen doen. Om hem meteen te raken, zo meteen. Auw. Oké, goed. Wat ga je doen als je de Ender Dragon hebt verslagen? Rust zoeken. Op vakantie. I don't know. Huh. Oh shit, het water gaat de één kant op. Oké. Oh, nou, dat ging niet heel goed. Ik wilde even snel naar beneden gaan. Bam. There you go. Oké, nice. Dit is goed. Wat we dan even snel doen is hier een crafting table maken. Ja, auw. Dat deed pijn. En dan maken we even brood. Brood, dank je. En dan gaan we gewoon chillen. Doen we F3B. Auw. Stop. Doe me geen pijn. En dan gaan we hier gewoon chillen totdat hij hier naartoe komt, denk ik. Gaat hij naar beneden? Dat is relaxed. Kom op. En niet je Dragon's Breath op mijn hartjes gooien. Dat zou ik fijn vinden. Oké, en op zijn hoofd. Kom op. Auw. Oké, dit ging niet heel lekker. Ik heb maar één hit op zijn hoofd. Het is echt heel droevig. Je zou zeggen dat gaat makkelijker, maar nee. Oké, wat nou als we het proberen zonder water? Want ik denk dat het belangrijk is om gewoon te MLG'en. En dan hebben we wel de snelheid om bij zijn hoofd te komen zometeen. Oké, ja. Snel slaan. Gewoon blijven mappen. Kijk hoe snel het gaat. Oké, dat was best wel goed. Een derde van zijn AP. Auw. Oké. Auw, één hit, serieus? Eén hit. Dit is alles wat je me geeft. Waarom is dat zo? Waarom laat hij zo snel los? Of is dat ook tick rate? Dit gaat gewoon de clean sweep worden. Ik voel hem. Volgens mij draait hij zijn hoofd altijd weg van je. Dat klopt. Oké. Free map. Hallo? Oh, ik kan hem. Oké. Oh. Excuse me. Wat?
Waarom werkt jouw hitbox niet, meneer? Oké, dit is hem, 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 dit is hem. 100%, 100%, 100%. Oké, hij moet landen. Kijk eens. Kijk eens. Safe spot. Oh, oh, hij valt veel damage op me gedaan. Maar dat was best wel oké, dat was best wel oké. Kom op. Doe gewoon even naar beneden. Echt saai zo. Ik dacht echt dat de Ender Dragon... Vroeger dacht ik echt dat het zo boeiend was en leuk. En echt de meest epische battle van je leven. Maar eerlijk, als je het gewoon nu... een beetje fatsoenlijk kan spelen, dan is het zo saai. Oh, hij komt! Hij komt! Ja, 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 ja. Oké, okay, oké, okay, oké, okay, oké, okay, oké. Okay. Dit is hem, dit is hem, dit is hem. Dit, alleen dit moment is spannend. Draai naar mij toe. Ja. Kom op. Oké, okay, ik ga maar onze body hitten dan. What the f... Nee! Stom beest! Oké, 3, 2, 1. En go, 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 go. Oké, MLG. Oké, bijna. Oké, sorry, maar ik moest daar wel echt even wegrennen, want dat was te gevaarlijk. Dat was te gevaarlijk. We moesten healen. Gewoon nog even genieten van de snelheid die we hebben. Het ziet er zo maf uit. Oké, het moment van de waarheid. Het moment van de waarheid. Epische trailermuziek. Let's go. Kan ik hem hitten? Ja, ik kan hem hitten. Oh, hij gaat neer. Hij gaat neer. Yes! Oké. Fuck. Ik ging bijna zelf dood. Maar we hebben het eindelijk. Yeah. Bonkers kampioen. Woe! Wat was mijn tijd? Ik heb geen idee. Ik heb het niet live getimed, maar ik ga het timen aan het einde. Dus in post, in de edit, oké. Okay. Yeah! Very nice. Oh shit, nu heb ik één klein momentje om nog snel shit te pluggen. Volg mijn Twitch, volg mijn YouTube, volg alles. Volg Instagram, social media, TikTok, Twitter, Twitch. MySpace. Ik heb geen MySpace.